Wat is uw speciale wens voor het jaar 2020? Dat we gezond mogen blijven. Dat vind ik heel voornaam. Voor de rest heb ik niet zoveel wensen meer. Veel gezondheid. Veel gezondheid, ja. Dat iedereen eens een beetje lief voor elkaar is. Ik heb er maar één, dat is gezond blijven. En meer hoef ik niet te weten. Als ik maar gezond blijf. Nou, eigenlijk, dat we gezond blijven. Dat vind ik het belangrijkste van alles. Ja, wat zien die mensen? Ja, dat we zelf met elkaar om kunnen gaan. Een beetje meer vrede op aarde. Misschien zou je heel fijn zien, maar dat zal wel niet lukken. Ja, en veel liefde en veel gezondheid natuurlijk, dat is heel belangrijk. Sluit ik me helemaal bij aan. Wat zeggen we? Natuurlijk ook voor kinderen en kleinkinderen dingen. Dat die het allemaal goed mogen gaan en gezondheid voorop natuurlijk, voor iedereen. Ja, dan zou ik kunnen zeggen dat er vrede op aarde komt, maar dat is ondertussen zo afgezaagd en dat gaat ook niet gebeuren. Ook niet natuurlijk. De school afmaken. En ja, goede vraag eigenlijk. Ik heb niet zoveel. Nee, eigenlijk niet speciale wensen. Vooral de school afmaken en gewoon een lekker jaar tegemoet gaan. Mijn speciale wens is dat we voornamelijk allemaal gezond blijven. Dat is toch wel een van de belangrijkste dingen. En dat er net mensen door ziekte doodgaan. Ik heb hier een speciale wens, dat is dat ik gewoon gezond moet blijven. En voor de rest, laat me gewoon. Dus dat vind ik het allerbelangrijkste. En goede gezondheid en geluk voor iedereen. Voor mij, moet sowieso de studie afmaken. Dus nu het afstuderen. Goede baan zoeken. Een fijne reis maken nog, naar Zuid-Amerika. En voor de rest veel sporten. Ja, voor mij gewoon dat het nog goed gaat met de studie. Dat, niet hoofd te stoppen. En ja, gezondheid voor mijn sommige her. Een beetje, ja. Ach, veel gezondheid. En een dikke portemonnee, dan zien we dat. Dave, wat zien uw wensen voor volgend jaar? Gezond worden, hè? Ja. Ja. Heel veel gezondheid. Toch? Ja. We samen gelukkig weer en heel veel gezond weer. Hè? Ja, dat zijn de wensen. De speciale wensen, oh, daar moet ik even over nadenken. Dat het zo mag blijven zoals het in 1999 was. Dat zijn mijn wensen. In de eerste plaats dat iedereen die mij dierbaar is en ook de rest gezond blijven. Dat zijn mijn speciale wensen. En verder heb ik er geen. Waar gaan we nou eerst? Natuurlijk, gezondheid is dit vuur op. En dat iedereen het goed moet gaan. Dat is het allerbeste wat ik wens.